derde zondag van de maand. Ja, dat is op de Zuid. Ja. En van september tot mei. Dus dat waren hier de gespreksonderwerpen, denk ik. Ik probeer gewoon mee te praten. Dus. Iets nieuws ontdekken. En dan uitproberen. Een mooie plek hier opnemen. Waardering of liefde aan een ander laten weten. Een boek aan het lezen en meteen helemaal uit willen lezen. Een band met mensen voelen en dat geeft een aangenaam gevoel. Het thema. Valt er nog iets te omarmen? Er zijn meer vrouwen vandaag, sowieso, dichtende vrouwen, dus dat is waarschijnlijk toch met het omarmen te maken, denk ik. Tot zover, hè? En als je echt een omarming wil, en je hebt er een grote behoefte aan tijdens de dichtmiddag, we hebben hier boven een hele aardige man zitten. En die is bereid elke, zeker dichteres, te omarmen. Ik denk dat dichters misschien ook nog wel een kans maken, maar ik weet niet hoe die dan reageert. Dat is fijn. Nou, kijk eens. Hebben we allemaal geregeld. We gaan luisteren naar Jan Bulsing. Deze kant houden. Nee, je mag Nee. gewoon. Kijk, dat is beter. Omarmen. Ik heb gedacht van, zal ik iets nieuws schrijven? Uiteindelijk heb ik dat gedaan, maar het is ook zo leuk als je ouder werk nog een keer kunt doen. En de eerste tekst gaat heet De Lieve Stad. Het zou over Amsterdam kunnen gaan. En voor de Amsterdammers is het goed om het op die manier aan te horen. Maar het gaat over elke plaats, zoals hier, waar mensen bij elkaar zijn. In de lieve stad zit schoonheid niet in stenen, maar in de mensen die ze leggen. Stapelen tot gebouwen, plaatsen in paden naar ontmoetingsruimtes, pleintjes waar wordt gespeeld, waar wordt gezongen. In de lieve stad schatert de lach levend tegen de gevels. Word je aangesproken en erbij gehaald, kijk je in open ogen, word je gezien. Schuif je aan in de kring rond de stamtafel. De lieve stad voelt zich niet beschadigd door haar verleden. Littekens jeuken, verdriet altijd dichtbij, het nieuwe schuurt pijnlijk tegen het oude, maar van de lieve stad wil je houden, weerloos als ze jou omarmt. Opneemt in de vrolijkheid van haar terras, verrast met mooie woorden en een goed glas op de lieve stad. Applaus. Applaus. Dan maken we het iets persoonlijker. Zo'n vader, zo'n zoon. Het is te zingen, dat ga ik niet doen. Het is geschreven op een fado. Maar goed, poëzie is ook muziek, dus we gaan het proberen. Wat nog gezegd wordt, is geen drama. Fluistert muziek recht in mijn hart, laat de woorden nu maar zingen. Het is het akkoord dat mij verwart. In al die stemmen schuilt een waarheid van liefde, leven en verdriet. Niet zeker weten, maar diep raken. Kom hier, dat je me ziet. Ik verwarm je, hou je vast. Nog even, kom en ga dan, zoek het leven dat je past. En als de wereld jou leert kennen, jij haar tot het einde hebt verkend, vertel me dan al jouw verhalen, laat me zien wie je geworden bent. Kom dan hier en omarm me. Ik hou me aan jou vast. Kom dan hier en omarm me, verwarm me, hou mij vast. Wat dan gezegd wordt, is geen drama. Ja, en toen moest er toch nog iets over het thema omarming. Ik weet niet of het gelukt is. Aan de bar, op een barkruk, zaten we in zo'n eerste gesprek dat je niet hebben wilt.
omdat je niets kunt zeggen, omdat iedereen je ziet, omdat iedereen op dat moment alleen die ene ander is, omdat er verder nog geen ander is. En de stilte beklemmend en de andere op die andere barkruk instemmend knikt bij alles wat je zegt. Dat de deurbel rammelt, tocht langs je benen strijkt. Je merkt je enkelsokjes en je broek te ver opgekropen, voelt je bekeken door de lege kroeg. Dat zij zegt, ik hoor de rammel van de bel. En jij gedachteloos fluistert, het zal wel. Het zal het kind zijn. De wind die binnendringt niet niets. Iets dat welkom is, dat afleidt van de tristesse die hier kleeft als alcohol in het glas. Zij bestudeert de hals van de fles. Volgt het vocht na het klotsen en zegt, alsof ze mijn denken lezen kan. De wijn hangt hoog. U hebt mooie schenen. Routineus gluurt ze me aan. Wat wil ze? Als zij zich uitstrekt, naar mij reikt, weer ik haar omarming af, maar wordt overvallen door haar vraag. Mag ik u ombenen? Jan Bulls.